Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan de Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor pompoenen. En daarom zijn twee leuke dames aangeschoven en die gaan zich graag aan jullie voorstellen. Ik ben Charlotte Doens. Ik ben geboren in Biervliet. Ik woon nu in IJsendijken met Charlotte's Pompoenen. Ik ben de moeder van 4 kinderen. En wij runnen het bedrijf De Pompoenen. Oké, en? Ik ben Sophie Doens. Ik ben geboren in IJsendijken en ik woon nu sinds kort in Schoondijken. En ik ben de dochter van Charlotte en wij doen samen aan het bedrijf Charlotte's Pompoenen werken. Helemaal goed, in IJsendijken. In IJsendijken, geweldig. ja, klopt. Zeg Charlotte, waar ben je geboren? In Biervliet. Dat zei je Op net een al. Hè? boerderij. Op een boerderij. Ja. En hoe ben je dan zo in die pompoenen gerold? Kun je dat even aan mij uitleggen? Ja, eigenlijk is het gekomen. Ik begon eigenlijk eerst in de zorg voor dieren. Ik ben dierenartsassistente. Oké. Daar ben ik dan gestopt. Dan ben ik bloemist geworden. En doordat ik in bloemen zat, in droogbloemen, heb ik 7 jaar gedaan. Of doe ik nu nog, maar niet zoveel meer. Werden de droogbloemen minder en ben ik de teelt begonnen 22 jaar geleden met pompoenen. Oké, en zijn die pompoenen om te eten of is het voor de sier? Allebei. Allebei? Ja, Oh, dat wordt wel interessant, zeg. Ja, we hebben 400 soorten. Oké. En we proberen alle modellen en soorten in ons pakket te hebben. Daar gaan we zo naar kijken, maar eerst nog eventjes, hoe ben jij in die pompoenen gerold naar de school? Nou, ik heb Food Innovation gestudeerd. Hoe? Food Innovation. Aha. Dus dat is eigenlijk een opleiding waarbij ik productontwikkeling leer en voornamelijk op versgebied. Dus producten op de markt zetten, communicatie, marketing. En ja, dat beviel me eigenlijk zo goed dat ik eigenlijk ook bij mijn moeder dat nu aan het doen ben. En ja, daar werk ik nu nog steeds in. Dus, En studeer je ook nog nou? Of nee, ik ben inmiddels afgestudeerd. Dus ik doe parttime bij mijn moeder en parttime nog in een andere zaak werk ik. En wat is dat? Ik werk in een ijssalon in Groede. In Goede. Ja. Nou, dat is een Ja. koud kunstje. hè? Ja. IJsselon. Ja. Oké, zullen we nou eventjes naar een filmpje gaan kijken? Dat is prima. Ja. Helemaal goed, want vroeger heette dat de heidebloem, begrijp ik. Ja, dat klopt. En Ja. dat is nou Charlotte's pompoenen. Ja, Oké. dat klopt. Ik ben Charlotte Doens. Wij komen uit IJsendijken. We hebben hier een pompoenbedrijf. We hebben meer dan 400 soorten pompoenen. En vandaag hebben we gewoon allemaal speciale kraampjes en hebben een groot festijn. En wat is de aanleiding voor het pompoenfestijn? Ja, vandaag is het speciaal. We zijn 20 jaar bestaan. En bij dat 20 jaar bestaan hebben we ook extra activiteiten gedaan. Maar buiten die activiteiten om hebben we eigenlijk de naam van de heidebloem hebben we omgezet naar Charlotte's Pompoenen. En dat hebben we gedaan omdat we eigenlijk 20 jaar geleden begonnen zijn met droogbloemen. Dat doen we nu nog wel een klein beetje, maar niet meer zoveel. Dan zijn we begonnen met de heide. En nu is dat eigenlijk niet meer echt relevant. Dus zijn we eigenlijk overgegaan naar Charlotte's Pompoenen gewoon onder mijn eigen naam. En wat is er hier vandaag allemaal te beleven? Ja, we hebben op het eetgebied heel veel. Dat doen we al jaren. We zijn er eigenlijk op uitgebreid, zeg maar. We vinden dat een specialiteit. Heel veel pompoenen zijn te eten, maar iedereen kent maar de butternut of de rode van Etampes of de andere kleine pompoen, de oranje. En wij willen altijd andere soorten. Dus wij hebben vandaag ook de pompoenhamburger als nieuw. We hebben de wafels, pompoenwafels, pompoenfriet. We maken altijd sowieso standaard al jaren de soep en de cake. En ik vind het gewoon heel belangrijk dat de mensen niet alleen maar op de soep blijven, maar ook de pompoen op andere gebieden gaan gebruiken. Dus zowel als dessertje, maar je kunt het ook als voorgerechtje, je kunt het als hapje gebruiken. Je kunt hem rauw eten, eigenlijk op heel veel verschillende manieren. Heb je binnenkort nog andere activiteiten? Jazeker, we hebben de high tea over een paar weken in de kast. Onder de heel mooie pompoenen wordt er dan gegeten of high tea gedaan. Dat is heel gezellig. En we hebben dan nog de plukdag. We hebben de uitholdag. Dus eigenlijk zijn er altijd activiteiten. We ontvangen ook heel veel bussen en groepen. Dus we zijn ook altijd bij met een groepje. Kan dat ook altijd op andere datums.
dat was een lust voor het oog en voor het oor. Zijn er nog aspecten die je wil benoemen van wat we hier gezien hebben of wat we niet gezien hebben? Nou, er is natuurlijk heel veel op dit filmpje al. Maar inderdaad, we doen heel veel mooie high-teas doen we. Had ik daarnet ook al benoemd. Toen was dat nog maar een hele start. En nu zijn we inderdaad veel meer daarin actief geweest om allemaal nieuwe recepten te maken. We hebben ook heel veel producten. Ja. En die producten proberen we elk jaar ietsje uit te breiden. Dus ik probeer dan ook zoveel mogelijk nieuwe dingen, ideeën, nieuwe... eigenlijk gewoon dat we het op de markt kunnen brengen, dat we laten zien aan de mensen dat de pompoenen goed zijn voor het eten, dat ze gezond zijn. We zien dat ook al overal, ook in de winkels, dat de pompoenen er steeds meer in komen, omdat de pompoenen ook echt gezond zijn. Ja, we zien hier dus een aantal flesjes natuurlijk, maar je ziet hier ook, hier bijvoorbeeld de lamp, die zag ik ook al in het filmpje. Kun je er even iets van vertellen? Ja, dit zijn speciale soorten, dat zijn Lagnaria's. Hoe? Lagnaria's. Oh ja. Ja, en dat zijn eigenlijk altijd groene pompoenen als ze vers zijn. Die zagen we in het filmpje ook in de kasten hangen. Al de groene pompoenen, die heb je allerlei verschillende modellen. En hoe langer je die laat liggen, eerst laat hangen, en hoe langer je die laat liggen, drogen die pompoenen uit. Dus gewoon met de pitten erin. Als die dan eenmaal droog is, dan schuren ze helemaal op, totdat ze helemaal mooi blank Dat zijn. doen jullie zelf ook? Ja. Oké. Ja. Dus of je kan ze schrapen als ze nog vers zijn. Dus dan haal je het buitenste pelletje eraf en dan worden ze heel mooi egaal bruin. Want al die pompoenen worden bruin, zeg maar. Dus het is niet zo dat ze groen blijven als ze droog zijn. Ze worden allemaal bruin. En dan tekenen we de figuren op. En dan gaan we boren. En dan, ja, dat is best even werk. Dus Ja. dat is boren en de ene keer is het een staanlamp, de andere keer zijn het hanglampen. Ja. En dan proberen we nog eigenlijk het assortiment ook in uit te breiden, zeg maar. Dus je kan zowel langer boven de tafels te hebben, maar je kan ook gewoon de leuke echte pompoenmodelletjes weer of echt als pompoen boven je tafel hangen. Ja, dus ontzettend sierlijk allemaal en zo. En Sophie, heb jij er nog iets aan toe te voegen? Ja, mijn moeder had het dus net over het koken. Wat ik daar graag nog aan toe wil voegen is dat we eigenlijk heel veel proberen te experimenteren. En dit jaar zijn we dus ook met zijn we al naar verschillende landen geweest. We zijn in Mexico geweest, we zijn een paar keer in Spanje geweest en we zijn ook dit jaar in Bali geweest. En we proberen ook andere culturen in onze koken te verwerken. Dus we zijn nu bijvoorbeeld ook bezig om een nieuw tapas systeem op te zetten waarbij we mensen ook leren koken. Waarbij we niet alleen zelf de pompoen verwerken, maar waar we ook samen met de mensen gaan koken om nieuwe producten te maken en om veel meer inzichten te geven over dat je pompoen niet alleen in de soep kunt verwerken, maar ook bijvoorbeeld in sappen, sauzen, maar ook in de yoghurt, in allemaal verschillende dingen. En we hopen dan daarmee mensen echt uit te dagen om nog veel meer te doen dan wat standaard in de winkel al aan soepen wordt verkocht. En is jullie doelgroep dan speciaal dames of heren of kinderen? Doen jullie er ook iets mee? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat we wel veel dames bij ons in het bedrijf hebben die op bezoek komen. Maar tijdens de rondleidingen ontvangen we vooral oudere mensen. En die gaan met de rolstoelen, kunnen ze ook mee over het terrein. En ik moet zeggen dat daar ook verrassend veel mannen bij zitten. En die nemen dan graag een slokje van ons bier of van de liqueur die we sinds kort ook zelf maken. Dus Doe je dat echt aan een eigen bier dan? Het bier en de liqueur en de advocaat die besteden we uit aan bedrijfjes bij ons in de buurt. Maar bijvoorbeeld de sappen, de jams, de sauzen, die proberen we allemaal zelf te maken. Dus zo proberen we de lokale mensen om ons heen ook mee te betrekken in het bedrijf. En kunnen we ook laten zien wat ons mooie Zeeland allemaal te bieden heeft. Ja. Ja. En het is ook een heel familiegebeuren, hè? Want ik zag nog meer kinderen rondhuppelen in die film. Klopt het? Ja, dat klopt. Eigenlijk zit iedereen wel, en vooral als pompoenfestijn is, iedereen heeft zo zijn taak. En ze vinden het ook leuk om te doen. En we merken ook soms in het seizoen, als het heel druk is, dan helpen ze ook mee bij plukken. Of een keer mee wassen. En Sophie is dan meer meehelpen met de high teas en met de lunchen en de brunchen, die we ook doen. En die doet ook mee helpen met de producten, zeg maar, als bijvoorbeeld, want overal wat door een ander uitbesteed wordt, komen wel uiteindelijk van ons. Dus de pompoen komt van ons, of het drogende pompoen van tevoren. En dat is ook het grappige als de kinderen dan zeggen van, goh, maar zullen we dit niet doen, of zullen we dat niet doen? Dan probeer ik daar weer in mee te gaan, want voor hen is het ook leuk als ze
iets meebrengen in het bedrijf. Oh ja, Dus daarnet zag men ook op het filmpje dat de jongste zoon die was de sappen aan het persen. ja, Voor zagen de we. pompoensappen. De andere dochter, die waren de pompoenhamburgers aan het bakken. En de zoon die was met de katapult aan het schieten. Ja, Dus, spannend, hè? ze Leuk, hadden, hè? ja, het is echt leuk. Dat is, Ja. En die vliegen Dus- echt wel 200 meter ver. Dus ja, het is en echt dat- heel leuk. Ja, en Sophie, wat denk je dan in de toekomst nog meer te doen aan innovatieve dingen met pompoenen? Ja, Wat zit er zo in je gedachten? Je zegt van, nou, dat zou ik nou eens... in mijn gedachten zit eigenlijk wel dat ik... we hebben op dit moment heel veel producten van pompoenen zelf. En in mijn gedachten zit eigenlijk wel dat ik meer ook met pitten wil gaan werken. Dus om te kijken of ik zelf bijvoorbeeld een pesto kan draaien. Of ik misschien olies kan verwerken tot dressingen of dat soort dingen. Even kijken hoor. En ja, ik denk dat ook wel gedroogde producten, ook, wat ik ook wil ik ook wel iets meer op richten. Want we hebben nu sinds kort een droogmachine thuis. En daarmee maken we nu al de thee wie we nieuw hebben. Maar ik zou het leuk vinden om daar bijvoorbeeld ook een soort van chips mee te maken. Of snoepjes. Of om daar verder in door te gaan. Dus een gezond snoepje op de markt te brengen lijkt me ook wel leuk. Hoor. Nou, dat lijkt me heel mooi Ja. om kinderen of kleinkinderen te tracteren op een mooie tochtje daar bij jullie door de boerderij heen. En dan nog lekker gezonde dingen nuttigen. Ja, Toch? absoluut. Ja. Nou goed, we gaan nou naar een filmpje kijken van het oogsten. Maar Charlotte, ik moet hier eventjes afscheid... Sophie, sorry hoor. Ik moet eventjes afscheid van je nemen, want Gino van Akker neemt even jouw plaats in. Ja. Want die teelt ook pompoenen. Ja, klopt, dat hoorde ik ook. Ja, Nou, super. goed. Dankjewel. Dan gaan we even naar het filmpje kijken. Nou, is aangeschoven Gino van Akker. Gino, van harte welkom. Ja, dank je. Vertel eens iets over jezelf. Nou, ik ben Gino van Akker. Ik ben eigenlijk biologische fruitteelder. Maar ik teel eigenlijk al een paar jaar op kleine schaal pompoenen. En sinds afgelopen jaar heb ik een stukje boomgaard gerooid. En daar hebben we biologische butternut pompoenen geplant. En welk gedeelte van Zeeuw-Vlaanderen? En ja, bij Terneuzen, bij Hoek. Dus eigenlijk het midden van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, Dus ja, maar je woont zelf in Absdalen. hè? Abzalen bij Hulst, ja. Ja, oké. Zeg, en welke vooropleiding heb je gehad? Ik heb de HAS tuinbouw gedaan in Den Bosch. Dat is de Hogere Agrarische School Ja. in Den Bosch. Klopt. En welke richting? Tuinbouw. Tuinbouw. Dus, En je hebt dan een biologische ja, fruitkwekerij. ik heb biologisch... Er was toen nog geen biologisch fruitteelbedrijf, maar in 2002 heb ik het van mijn ouders overgenomen. Dat was gewoon een traditioneel Traditioneel fruitteelbedrijf. fruitkwekerij. Ja, en ik heb het in 2005 ben ik gaan omschakelen naar biologisch. Dat duurde in de fruitteelt 3 jaar. Dus het was 2009 moet ik zeggen, was het eerste jaar dat ik biologisch mijn spul kon verkopen. Zeg maar. Ja. Dus, Dus in Hoek heb je dan de bomen gerooid en dan heb je daar Ja. een perceel voor pompoenen gebruikt. ja, dus En hoe was werkt dat dan, Gino? Dus je maakt het zaai klaar, maar die zaadjes die worden daar niet gezaaid, hè? nee, ik heb ze besloten om ze voor te zaaien. Een butternut heeft, die worden eigenlijk niet in Nederland geteeld. Een butternut is een... deze. Dit soort pompoen. Ja. Die heeft eigenlijk een langer groeiseizoen nodig. Dus het risico is eigenlijk te groot in Nederland om die te telen. En zeker als je ze zaait, want dan heb je eigenlijk al een week of 3 verlies. Omdat het zaadje moet eerst kiemen en dan boven de grond komen en dan groeien. En als je dat bij een plantenkweker kunt doen, dan win je eigenlijk die tijd. En dan heb je eigenlijk een korter groeiseizoen. Kun je dan toch die dingen telen, zeg maar. Ja. Dus... En dan ga je dus planten. En wanneer doe je dat dan? We hebben 15 mei geplant, dus rond de ijsheilen en net Ja. na de ijsheilen. Dus dat er geen nachtvorst meer komt, want Ja. dan kunnen ze niet tegen. Nee, ze kunnen absoluut niet tegen vorst. Oké, Nee. en dan? Eh, Ja, dan zie je ze dus opgroeien. ja. Daar hebben we foto's van. Ja, dus we planten ze en dan, omdat we biologisch telen, mogen ze niet spuiten tegen onkruid. Dus Nee. dat is allemaal handmatig werk.
Nou viel de onkruiddruk van het jaar wel mee, dus was gelukkig niet zo heel veel werk. En dan plant je ze op ruggen, hè? Nou, gewoon met een broccoli plantmachine hebben we dat Ah, ja. gedaan. Dus Oké. plantafstand 75 op de rij, of in de rij, of op de rij, ja. En ongeveer 90 centimeter in de rij, dan 11.000 planten per hectare. Dus, Ja. En dan op een gegeven moment worden ze geoogst en dan worden Ja. ze ook nog gewassen, hè? Begrijp ik, hè? ja, goed, dat is we hebben zo lang mogelijk gewacht voor de oogsten, want het is heel belangrijk dat de binnenkant van de kleur aan de binnenkant goed oranje is, want dan zit de smaak er ook goed in. Ja. Als je ze te vroeg oogst, dan zijn ze geel en dan kun je ze ook niet goed bewaren en dan smaak is niet goed. En, dus dat is eigenlijk wel een beetje een gevaarlijk iets natuurlijk, want als je te lang wacht, dan krijg je slecht weer en dan, dan kunnen ze ook weer niet tegen. Dus, We hebben ook een kort filmpje van jouw oogsten, hè? Ja. Zullen we even kijken? Ja. Nou, dat was een mooi filmpje over het oogsten bij jullie. Ja. Kun je er even iets van toelichten? Ja, je ziet het windscherm er nog rond staan van de boomgaard. Dat is eigenlijk ook goed, omdat dat microklimaat in dat gedeelte wat beter is. Dus dan groeien ze nog wat extra snel op. We hebben ze eerst geknipt en op rijtjes gelegd. En dan kunnen ze nog even nadrogen. Omdat het belangrijk is dat ze droog in de kist gaan. En dan, we hebben ze dan geknipt op rijtjes gelegd. En daarna met de pluktreintjes die we hadden van de boomgaard, zeg maar, heel voorzichtig in de kist gelegd. Want die butternut is super gevoelig. Ja, als je ziet, het steeltje is heel scherp. En als je ze een klein beetje de huid raakt, dan gaan ze al bloeien. En dan heb je een infectiekans voor dat gaat rotten, zeg maar. Dus het is zaak om dat heel zorgvuldig te doen. Dan ga je ze wassen. Ja, dus dan hebben we ze naar huis gedaan. Drogen, voor een droogwand. Zo snel mogelijk droog zien te krijgen in de kist. En dan kunnen we ze bewaren, zeg maar, op ongeveer 10 graden. Dus niet te koud, want dan krijg je dan ook weer interne problemen. En dan worden ze ook, gaan ze, zeg maar, bruin worden, skaltachtige verschijnselen, dus niet te koud. En hoe lang kun je ze dan bewaren op 10 graden? Ik heb ze nou nog staan, dus het komt nou wel wat rot in, zeg maar. Dus, maar goed, februari is, eind februari denk ik dat het wel afgelopen is. Oké. Nou, dankjewel daarvoor. Charlotte, een hele mond vol van Gino. Ja. Gaat bij jullie precies hetzelfde of is dat nog Ja. anders? Nee, het gaat inderdaad wel hetzelfde. Ze worden inderdaad ook geplukt, maar bij ons worden ze gelijk gewassen. Wij laten ze niet drogen, wij wassen ze gelijk. En wij laten ze drogen in de zon, omdat bij ons het product gelijk weggaat. Maar welke tijd van het jaar is het dan? Ik begin al half juli al bij de eerste oogst. Oh, ik en hoe komt het dan dat bij jullie pas in oktober geoogst wordt? Ja goed, die butternuts die hebben een heel lang groeiseizoen nodig. ja, Je wil vertel wel, ja. je wil ze goed rijp hebben. Oké. Dus deze hebben we host eerste week oktober. Maar kun je die net als bananen en zo, die kun je oogsten, groen. En dan doe je er een beetje ethyleen bij in zo'n ruimte van een schip. Kan dat niet met... Nee, pompoen moet echt goed afrijpen. En hoe langer je pompoen afrijpt, wat Gino ook zegt, hoe langer je kwaliteit goed blijft. Oké. En dat gaat bij ons ook, want ik oogst dan ook op dat moment nog geen butternuts. Die worden ook later oogst. Dus ik heb natuurlijk zoveel soorten, dus ik kan die kleinere allereerst oogsten. En dat wil niet zeggen dat alles geoogst wordt. Bij Gino wordt alles tegelijk geoogst. Bij mij zoek ik de goede eruit. En de rest blijft groeien. Dus wij gaan er eigenlijk elke week tot elke 14 dagen door. Oh, dat wou ik vragen, ja, want is dat ook net als bij komkommers dat je eerst de grote plukt? Ja, eerst de rijpen. Ja? En daarna gaan pas weer, 2 weken later, gaat pas weer de volgende serie. En dat is allemaal handwerk. Dat is allemaal handwerk. Ja, ik zag ze dan zo met zo'n... Ja. Dan mogen ze denk ik niet. Maar, Nee, maar was dat filmpje, hè? Ja. Ja. Want normaal wordt dat inderdaad heel voorzichtig gedaan vanwege de puntjes. Want inderdaad, de eerste beschadiging die erop zit, is ook het rotten van de pompoen. Oké. Dus de pompoen mag zeker niet beschadigen. Nee. Goed, hebben wij nog facetten gemist van het gebeuren? Wat wij kunnen vertellen van de pompoenen? Ja, het is een heel gezond product. En ik vind gewoon, het is een mooi product. Dus ik ben altijd van mening, wat is er te doen met pompoen? Wij zeggen altijd, als je pompoen neerlegt, kun je heel lang van genieten, tot aan de vorst.
Maar dan kan je desnoods ook gewoon die pompoen weer gaan opeten. Dus je hebt er 2 keer plezier van. Ja. Je kunt ervan genieten als decoratie. Maar daarna kun je die pompoen ook lekker in de pan doen. En of soep van maken. Of je kunt er gewoon iets leuks mee doen. Nou heb ik nog één vraag. Hoe kun je nou het verschil zien tussen de sierpompoenen en de eetbare pompoenen? Daar kan je niet echt een verschil tussen zien. Wij zeggen altijd, bij ons komen de mensen, ik ben altijd zelf aanwezig. En de mensen komen. En bij ons staan er overal plakkaten bij wat eetbaar is. Oh ja. En eigenlijk is 90% van de pompoen te eten. Het zijn net de hele kleine kalebasjes. Waarop wij van zeggen van, ze zijn niet giftig. Er wordt wel vaak gezegd, maar ze zijn niet giftig. Maar ze zijn niet lekker van smaak. Nee. Dus er zijn echt, uit de 400 soorten, zijn er toch 350 soorten die wel zeker eetbaar zijn. Ja. En niet alleen voor de soep, maar voor lekker in de oven, voor heerlijke te roosteren. Ja, ik had er eigenlijk van alles mee. Oh ja. Allemaal lekkere dingen. Oké. Dus, Dus jullie gaan zeker door met de pompoenen? ja, zeker. En Gino, jij? Ja, waarschijnlijk wel. Ik leef vooral in België aan de BioPlanet en BioFresh. En we krijgen eigenlijk hele goede reacties terug van de smaak en goed houdbaar. En, dus ja goed, ze hebben wel gevraagd om volgend jaar weer, of we weer kunnen leveren. Dus. Oh ja. Nou, je bent er vooruitgerust, hè, want je hebt grond en geldt ook nog voor biologisch dat het... Ja, ik doe alles biologisch, dus je moet wel biologische grond hebben. Ja. En, nou goed, die heb ik dus. Ja, die heb je dan. Nou goed. En ja goed, het is een super gezond product, heel veelzijdig. En, Ja. ik wil ook nog wel zeggen, mijn vrouw die doet een opleiding voor fytotherapie. Fytotherapie, ja. Ja, dat is eigenlijk geneeskrachtige kruiden en, uit de natuur. En zij wist te vertellen dat je als man eigenlijk elke dag 10 pitten moet eten. En waarom is dat? Ja, dat is schijnbaar heel goed voor de prostaatproblemen te voorkomen. Nou, dat is heel belangrijk, want ik heb pas geleden gehoord, als man heb je zoveel procent kans dat je prostaataandoening krijgt, wat betreft je leeftijd. Dus je bent 70 jaar geworden, dus 70% kans dat je het krijgt. Ben je 80 geworden, 80% dat je het krijgt. Nou Jan, ik zou zeggen, vooral 10 veel... pitten per dag. Ja. Nou, we zullen zorgen dat er pit in komt. Dat is niet alleen voor de man. Hè. Voor Oei. de vrouwen, als ze veel pompoensap drinken, dus puur pompoensap, Ja. is bloeddrukverlagend. Kijk, Oké, en voor de man ook? Voor de man ook, dus dat maakt niet uit. Oké. En bij de pitten, daar hebben ze nu al tabletten voor, geconcentreerde tabletten van Meen je dat, pitten. Ja. Nou, hier hebben we bijgeleerd. Zullen we het daarbij laten? Ja, dat is Nou, prima. dan gaan we het afsluiten. Nou, beste kijkers, dit was echt een pompieuze pompoenen aflevering. Wij deden het echt heel graag, tenminste ik wel. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Charlotte, mag ik je hartelijk bedanken?